Cor. Ja, ik vond vooral heel speciaal hoe die heupjes. Heupjes, jongen, heb je dat gezien? Alle kanten op zwaaien, maar Ignaatje, daar wil ik nog iets van zeggen. Nou, ik vind wel dat je heel veel momenten en tijd aan het kostuum hebben besteed. Dus dit is uren handenarbeid. Leuk. Ik vind het leuk. Ik vind het leuk, maar we hebben maar één echte styliste hier. Ja. Ik vind het heel leuk gekleed. We hebben hier wel veel tijd aan besteed. Het was een leuke act. Ja, ik wil toch nog even terugkomen op die heupjes. Want ja, in de echte business is het gewoon de bedoeling dat je gewoon een kleine maatje 4 bent. Nee. En met z'n tweeën gaat het. Is juist zo'n lekkere stof echt heel erg gewend. Ja, dat denken ze, maar dat is niet zo. Ah, ik vind het daarom waardeloos. Ik woon er aan 2 eigen stil, dat kan volgens mij helemaal niet. Dus dat is één troost. Ik vond wel, tot nog toe waren jullie echt de beste. Bedankt. Bedankt. Jullie nog bedankt voor het commentaar.